Oké, okay, als Hans dus zijn sokken snel droog wil hebben, dan doet hij dat met een veug. Had je verder geen paar sokken meer in je la? Ja, heel raar, anders was het kwijt of stuk. Ik vind het ook heel raar. Is hij nu droog? Misschien wel. Ik zei... Je hebt zo'n cactus naast hem. Stopcontact met je trekt de stekker eruit en dan kom je dus vol tegen de cactus aan. Ja, dat is de kinderbeveiliging. Oh, dat is het. Maar dan handsbeveiliging. Zo, nou, je hebt weer een sok. Welkom bij een nieuwe vlog. Is er al een baby? Is er al een baby? Oh, sorry Charlie. Nee, ik heb geen baby. Dat was een grapje. Nee, er is nog geen baby. Ze zit er nog in. Ik voel hier zelfs heel goed haar voetje zitten. Ik weet niet of je het kan zien. Soms dan zie je hem echt helemaal uitsteken, maar dat is nu niet. Maar nog steeds geen baby. We willen zo graag. Dat is echt zo. En ik heb ook nog geen bevalhoofd. Ik ga er alleen maar frisser uitzien voor mijn gevoel. Ja, ik zou, je ziet van zij vanmorgen, ja, ik voel me best goed. Ik zei ja, dat bevalhoofd komt echt niet, want je gaat steeds beter uitzien. Ik heb ook zin dat ik steeds frisser word, want ik knap steeds meer op. Maar moet je zeggen, deze schoenen zijn niet van mij. Ja, ja, nee, ik ga hier zitten. Nee, maar goed, er is nog geen baby. Ik had echt heel erg gehoopt dat deze vlog de bevalvlog zou zijn. Maar dat is het dus nog niet en dat hadden jullie waarschijnlijk ook gehoopt. Ik vind het heel lief dat jullie zo meeleven, dat is echt... Vind ik zo bijzonder. We krijgen zoveel berichtjes constant. Het is echt heel... En we willen het ook heel snel vertellen. Zodra het zover is. Maar het is dus nog niet zover. Sterker zelfs. We gaan nu even met mijn ouders koffie drinken. En je moet wat. En we zijn heel ver met de keuken. We hebben gisteravond nog een beetje in de keuken opgeruimd en zo. Ik zal het straks allemaal wel even wat meer laten zien. Maar er is ook eigenlijk echt niks meer echt te doen of zo. Er zijn nog wel wat kleine dingetjes te doen. Maar dat hoeft voor mij allemaal niet voor de bevalling. Daarom gaan we dus inderdaad naar je huis toe. Ja. Echt gewoon, het is puur vervelend. Nee, maar het is meer gewoon dat we denken van... Ja, ik bedoel, dit zou ik nog wel leuk vinden om op te ruimen en zo. Maar ik had meer in mijn hoofd zoiets van... Als dan de weeën beginnen, dan kan ik Hans nog wel delegeren om dingen op te ruimen. Of ik kan zelf nog wel wat dingetjes opruimen. Maar ja, gisteravond dacht ik, nou dan ga ik het maar zelf doen. Dus ja. We moeten nog eventjes volhouden, maar ik vind het wel heel gezellig met haar in mijn buik. Maar ik ben zo benieuwd naar haar. En ik word gewoon elke ochtend een beetje teleurgesteld wakker dat ik denk, nog steeds geen baby. Nee, ben zo benieuwd, we hebben allemaal leuke kleertjes voor je en zo, dus je moet eruit komen. Ja, weer kleertjes, knuffelen. Ja, daar heb ik ook zin in. En dit is zo leuk, dit heeft gisteren Hans gedaan en daardoor dachten heel veel mensen dat het al zover was. Maar kijk, de maxicose staat erin. Het was dan best wel even een puzzel. Even uit te vinden waar dan precies de riem in moet en hoe dat dan precies werkt. Jongen, ik ben echt super coole vader. Ik had dat echt in 3 tellen gefixt. Wat loop je nou raar te doen? Ook dat hij goed vast zit en zo. Vloep, vloep en hij zit. Hij zal vast misschien niet helemaal... Nou, hij zit volgens mij wel goed. Ja, jullie kunnen mij wel vragen voor ziet. Ik ben wel benieuwd of jullie het eigenlijk zelf kunnen. Oh, we hebben zo in elkaar. Nou, het wordt niet makkelijker dan het waarrekje van Ikea, denk ik. Je zou hier een apart YouTube filmpje van moeten maken. Ja, oude mensen proberen... Oh ja, precies. Zet een IKEA wijnrekje in elkaar. Ze hadden Hans gevraagd. Hans zei, ja doe je, doe het lekker zelf. Nou, leuk hoor. Ja, dat had een zo'n Zij kunnen dat zo hoor. Jullie kunnen dat prima. Ja, jullie kunnen dit wel. Hebben jullie überhaupt al wat van IKEA in elkaar gehad? Ik vind het een hele leuke oefening dit. Ik heb er ook helemaal geen zin in. Dat snap ik. Ja, dat komt niet nog. Dit is het andere rekje. Ze hebben nog een wijnrekje. Dus ze zegt, we kunnen ook doen alsof we die al in elkaar hebben gezet. Dames waren, maar dit zijn de liggers. Nee, dat is het hekje aan de zijkant. Nee, dat is deze. Ik ben zo blij dat jullie geen ledekantje in elkaar hoeven te zetten. Oh. Papa, ben jij al opa? Nee, hè? Duurt dat te lang? Ik heb nog niks gehoord.
Had je al verwacht dat het er was, ja, of niet? Natuurlijk, nu wel hoor. Oké. Wanneer denk je dat het nu komt dan? Denk je dat het van de week komt? Vandaag over een week is het er. Dit zijn de zijkant, dat weet ik zeker. Nee, dat is niet waar. Oh, dat is niks, hè? Wat het andere rekje? Wat ligt daar rechts? Jullie weten wat het moet worden, hè? Een meide. Hans kan het ook niet, denk ik ook. Dit zijn de rekken. Hier moeten ze die flesjes opleggen. Die had de kop. Die moeten ertussen. Ja, ik had de kop. Dat is gedaan, we hebben het ver uit elkaar gehaald. Nee. Ja, ik had zo gedaan. Waarom heb je het uit elkaar gehaald? Zo had ik gedaan. Ja, zo hoort dat. Nee, helpen. Nee. Ik weet niet. En dan zo. Ik zeg ook niet meer hoe dit moet. Ja, dat klopt. En zo. Kijk. En dat moet je bij die andere ook doen. En dat. Ja, dat is de zijkanten. Niks zeggen, want dat had ik al gezien. Oh, dit is echt zo makkelijk. Ja. Het zijn ook echt maar 3 plaatjes. Ja. Ruik er niet te diep in. Oudermishandeling. Zou het toch mooi zijn als je voor zoiets de monteur bent? Ja. Komt maar goed of wel zin. Nee, dat is niet goed. Maar kijk, dat is niet goed, want hier heb je een overstuk. Ja, dat moet toch? Nee, dat moet niet. Er moet toch een stuk over zijn? Nee. Zo, dat, kijk. Waar is dat gat dan voor aan de zijkant? En waar is dat gat dan aan de bovenkant voor? Waar is dit gat dan voor? Ik heb het idee dat het niet goed gaat. Ik serieus niet. Waar is dit gat dan voor als je hem zo zou monteren? Nee. En voor dit? Oh, om die er weer in te klemmen. Kijk. Is dat zo'n ding? Nee, dat klopt niet hoor. Ja, dat is wel goed. Kom hier. Dan moet je straks er weer uithalen, dat vind ik zo. En hier nog een schroef. We gaan straks weer verder, want anders... Nee, er zit, ik heb er al niet. Oh, er zit duvels nee. In. Maar die moet niet daar. Degene met het deugeltje moet in het midden. Ja. Daar, ja. Nou, ik vind het wel knap, Stef, want dit is totaal niet wat er in de handleiding staat. Maar het eindresultaat komt wel op hetzelfde neer. Maar ja, papa kijkt niet eens naar de handleiding, hè? Nee, die handleiding ligt hier bijvoorbeeld. Handleiding. Ik heb er gewoon de tijd niet voor, hè? Op een kant heen. Ja, nou was ik een beetje wat wacht op dit punt. Wat dan? Nu kan dit er niet meer tussen, hè? Maar misschien toch de andere doen. Ja. En ik heb ze nog niet eerder vastgedraaid. Maar dat doe ik natuurlijk niet. Dus pas op het eind. Nou, het ziet er nou uit dat het is gelukt. Het duurde even, maar. Het duurde even, maar. Jullie hebben een weinig. Maar dit is ook. De truc is vooral dat ze naar die handleiding keken en dachten: ik snap de handleiding niet, daar gaat het mis. Maar op het moment dat ze zelf kijken naar wat hebben we eigenlijk in onze handen. Gaat het wel beter. We zouden wel een stukje over, maar voor de rest. Zeg, je moet er nog een. Ja, weet je. Oké. Ik dacht zeker dat ik hier met oude hout willen gooien. Oh, een stokje. Nou, kunnen we toch zeggen dat we vandaag iets hebben gedaan? Goeds hebben gedaan. Nou, het is gelukt. Wat goed. De keuken heb ik weer even een bende gemaakt. Klein beetje werkplek weer. Voor de aller één na laatste stap voor het echt. Af is. Ik wil geen schroefje binnen. Oh, dat is heel erg. Terwijl ik het zeg, zeg maar, de laatste stap denk ik, oh ja, dit. Er komen nog 10 dingen op. Een randje kitten, stopcontactje. Oké. Okay. Visueel, zeg maar, voor iedereen die hier binnenkomt lopen en niet alle kleine dingetjes weet die er moeten gebeuren, is dit de laatste stap. De frontjes op deze 2 diepe laders staat hier. De 2 extra diepe, extra zware laders en die hadden nog geen frontje eigenlijk gewoon nog niet gedaan. Dus dat ben ik nu aan het doen. En daarna moet deze nog, het is een hele hoge kast, die zit er nu gewoon los in. Die zit hier gewoon met een kartonnetje. Zit hier even klem, zeg maar. Maar de kast die daarachter zit, weet je wel, dat wordt zo'n pantry kast, ik weet niet hoe je dat noemt. Waar je dus al je koekjes en zo, ja, dat ken je wel, inkomen. Maar die kast zelf heb ik nog niet gemaakt. En snoepjeskast. We noemen dat voor de gewoon de snoepjeskast. Dus als je Chifra zoekt, weet je waar Chifra is. Want Chifra is dan gewoon bij de snoepjeskast. En dan bedacht ik dus net, oh ja, maar daar zitten er nog geen stopcontacten. En dit randje moet nog, even kijken, dit randje moet nog gekit worden. Dus, nog genoeg te doen. Maar voor zeg maar, het grote geheel is dit echt het laatste. En dat is ook wel lekker, want dan gaat dus eindelijk de troep uit de keuken. Hebben we gisteravond laten zien hoe schoon het was hier? Nee. Oh ja. We hebben gisteren gevlogd. We hebben gisteravond dus alles ingepakt. Alles heeft een plek gekregen. En... We hebben dus vanmorgen ook lekker ons ontbijt gemaakt op een totaal leeg en schoon aanrecht. En dat is een jaar geleden dat we dat echt hebben gehad, denk ik. Ja, even stil als de grote mensen praten, alsjeblieft. En ik zal straks even laten zien, als ik deze zo weer heb opgeruimd, hoe dat eruit zag. En zoals beloofd, het eindresultaat. Bam!
toch vet dit? Siva, de keuken is gewoon af, eigenlijk. Oh nee, dat is waar, er moet hier nog één geefje. Want Siva zei, ja, ik wil voor de vlog wil ik een foto hebben van hoe je die geefjes erop monteert. Kun je er eentje laten zitten, maar... Ja, maar ik wil ook een foto dat je die planken erop monteert. Welke planken? Die blauwe. Oh echt? Ja. Nee, meen je niet. Ja. Oh. Wow, dit zijn wel echt de eyecatcher. Die heb je echt als laatste gedaan. Ja, goed. Omdat het van die hele grote gripjes zijn, ja. Is dit echt de eyecatcher. Serieus. En ik denk een kleine buik, hè? Of dat ik helemaal hoe moet ik zeggen? Ik weet niet of dit grappig is. Je buik wordt kleiner als je erbij staat. Ja. Dat. Ja. Maar eigenlijk zijn deze gripjes gewoon heel groot. Precies. Ik weet niet hoe ik het grappig ja, heb ik het verhaal. Je was net wakker als je het door had. Maar zo. Lekker, hè? Met je handen aan de gripje zitten, niet aan de... Aan niet aan de la zitten. Aan het hier een... Oh, dat is handig, als we dan ooit een keer een overstroming hebben... Ja, dan kan dit... het water er hier uit. Dat is echt super handig. Ik wist het nou weer in het begin. Dan hebben we gewoon overal zitten. Als we dan ooit een keer... Nou ja, die orkaan in Ierland, hij was maar zomaar hier gekomen. Dat had gewoon gekund. En dan was het hout gaan rotten als we niet van die overstromingskeltjes hadden gehad. Dus hij had een noest in en hij paste zo beter dan andersom. Wat grappig. Ik vind het super mooi, echt. Goed zo. Super mooi. Ik denk echt, man, dat is onze keuken. Is gek, hè? Alleen jammer dat gat. Ja, dit is dus ik van de mannen die er nog meer zit. Neerzetten. Ja, gewoon dicht. Ja. En dan wel in de kleur blauw, zeg maar. En ja. Dit is gewoon, de keuken is gewoon, er komt zoveel licht binnen nu, die gewoon weer leeg is en zo. En dan denk je dat ik een hele kleine buik heb, maar deze keuken is gewoon heel groot. Kijk, nu komt die eruit. Dat was de grap. Wow, dat duurt echt zo lang. Siva, wat vond je van de nieuwe Star Wars trainer? Oh nou, serieus, wat zei ik net tegen jou? Dat ik het als verrassing wilde ik jou in januari, dat ga ik helemaal oppas regelen. Het is wel echt super. Hoe cool is dat? Ja. Nu is het echt meer een hassle. Dus nu wow, dit is echt wel heel knap. Hoe je echt in 30 seconden, nou niet eens. Ik denk, tien seconden, ik begin één keer over Star Wars. En Siva die gaat het weer over baby's hebben. Ja, maar ik dacht, als we nu iets voor elkaar regelen, een date night, dan is dat veel meer... Ja, moet je echt oppas regelen. Ja, dan is het dus veel meer een opoffering. Dan weet je gewoon, die ander heeft zoveel geregeld. Het is niet meer impulsief, ik heb je mee uit eten genomen. Nee, ik heb het al van tevoren bedacht. Want mijn ouders of jouw ouders of... Maar ik snap niet hoe samen naar Star Wars gaan voor jou een opoffering is. Ik wilde dat als verrassing in januari of zo doen. Ja, maar Star Wars is geen opoffering. Dat is een... Daar wil jij toch ook heen? Nee, maar dan moet ik mijn kindje alleen laten. Oh. Siva die heeft net voor het eerst überhaupt denk ik ooit een Star Wars trailer gezien. Ik zei, die moeten we samen kijken. En toen zetten we het uit. Eva zit dan echt helemaal met hartslag 180 naar die trailer te kijken van... Oh, wat vet, weet je wel. Oh, eindelijk. En Siva die zegt dan, oh, is het eigenlijk een soort Pirates of the Caribbean? Nee, ik zei... Ik zei echt dat je dood van binnen. Ik zei het net zo extreem als Pirates of the Caribbean. Nee, doe die maar even. Oh. Het is net zo extreem, ja. Maar dan is het, zeg maar, gaat het over ruimteschepen en niet over piraten en zo. Maar ja, verder is het ongeveer hetzelfde. Ja, maar het is, zeg maar, net zo... Soort ruimtepiraten zijn het eigenlijk. Eigenlijk is dat het. Goed, we gaan kwartstap maken. Januari neem ik je mee naar Star Wars. Maar ja, eerst kwartstap. Ik snap ook niet meer waarom je het zegt. Nee, want tegen de tijd dan ben ik helemaal aan mijn kindje gekleefd, aan ons kindje. En dan denk ik... Oh. Doe je dat toch niet meer, dat je dacht, laat me zitten, dan vertel ik het wel gewoon. Ja, sorry, mama's opvoeding. Nou, dit wordt wel onderdeel van een opvoeding, hè, dat weet je. Ik denk dat echt zoveel Star Wars fans dan boos op mij worden. Oké, Quark. Ja, ik had zoveel zin in Quarktaart. Siva zei gisteren in de week al, ik moet Quarktaart hebben. Nou, gaan we doen. Maar ik wilde heel graag yoghurtkwarktaart. En dan alleen maar aardbei of perzik. Dus nu hebben we een kleine mini kwarktaart. Nou, lap zeg, hebben we echt alleen maar een kleine kwarktaart. Dat is echt wel heel jammer. Maar allebei de helft, dat is echt één punt zo wat. Dus het is echt wel heel klein, hoor, schatje. Ja, het is wel klein. Maar het is toch altijd ook die brownie mixen en alles. Het is toch allemaal altijd zo groot? Ja, brownie is super machtig. Zo'n kwarktaart is hap. Sorry, ik ben zwanger. Wow, dit is een soort van... hoe zeg je dat? Voorbereiding vast op wat er straks komen gaat, dat ik niet raar opkijk als het gewoon een hele keer is en weg. En dat jij pas thuis kwam, dat we op zondag een hele bak met die kerkkoekjes hadden gekocht. Ja, weet je, als een hele grote bak is dan van die havermoutkoekjes. Dat zijn echt vier rollen aan koekjes of zo, wat je normaal bij de Albert Heijn koopt. Ja, en dat jij die toen, omdat jij 's middags thuis kwam de volgende dag. Ja, dat was wel echt heel ernstig hoor. Ik wist echt niet dat je lekker vond. Dat is ook, we maken het paarlijk verder niet af, zo van... Iedereen weet wel wat er is gebeurd. En gewoon, ik wist niet dat je ze lekker vond, dat is al voldoende om, zeg maar... Ik wist echt niet. De crime scene die ik jou aantrof,
kan je wel een beetje raden. Als je dat geweten. Ah, ik was echt een beetje chagrijnig, want ik dacht, ik kwam echt thuis. Ik zei, er zijn echt geen koekjes, want er is niks meer, zeg maar. Sifa zei, ja, maar je vond ze niet lekker. Ik zei, nee, ja, gisteren was ik ziek, toen vond ik ze niet lekker. Ik zou nou maar een koekje lusten. Je had gewoon die hele freaking bakkertje leeg gegeten. Dat was zo lekker. Oh, oh fijn, wrijf er nog even in. Hey, hallo, jullie moeten het even doen met een oranje... oranje Chivra en oranje Hans. Dit in de auto naar het ziekenhuis. Niks spannends, maar ik had wel een beetje de afgelopen 2 dagen dat ik een beetje dacht van, oh, ze is wel heel erg rustig en zo. Dus ik dacht, dat is eigenlijk echt helemaal normaal voor haar. Dat ze is heel rustig, maar dit was wel echt heel erg rustig. Dus gisteren heb ik wel 1 schopje gevoeld, maar het is heel weinig en zo. En ik was, vrijdag was ik gestript en daarna was het eigenlijk juist heel erg rustig geworden. En ik had juist een beetje gerommel en voorweeën. Dus ik dacht, oh, het gaat nu steeds meer en meer. En het wordt alleen maar minder en minder. Dus ik had alleen maar het idee alsof ik weer terug mijn zwangerschap inga. Alsof je terug de week ingaat, 40, 39, alsof je weer, ja. Dus ik dacht, dat voelt gewoon helemaal lekker. En vanavond voelde ik er ook niet. En vanochtend had ik maar 1 klein schopje gevoeld. Dus ik belde de verloskundige en die zei, ja, heb je al op je buik, op je zij gelegen, op je linkerzij? Ja, ik zeg, ik heb al vanmiddag geprobeerd heel lang op mijn zij te liggen, heb ik niks gevoeld. Ik heb geprobeerd aan haar nekje, kun je dan zo heen en weer doen en dan gaat ze soms bewegen, maar dat ook niet. Ik heb tegen haar voetjes aangedrukt, normaal gaat ze dan ook bewegen, nou, dat deed ze nu ook niet. Dus ik vond het allemaal best wel een beetje spannend. Dus toen zei ze van, nou, dan kom ik nu even gelijk checken. Dus die is gekomen en die hoorde gelukkig nog wel het hartje. Maar ze zei wel, je buik is wel een beetje gespannen en zo. Dus ze zegt, ik denk dat het beter is dat je naar het ziekenhuis gaat en dan even een scan maakt. En dan even, ze maakt dan ook een hartfilmpje geloof ik. En vruchtwater checken ze dan gelijk of ze het nog wel goed heeft. Het kan zijn dat ze gewoon niet meer zo happy is in de buik. En dat ze denkt, ik wil er eigenlijk uit, want er is niet genoeg vruchtwater. Maar ik weet niet hoe bijvoorbeeld, dat zou kunnen. Maar ja, voor hetzelfde geld is het allemaal nog in orde. En is ze gewoon wat rustiger, heeft ze gewoon... Wat dagjes vrijgenomen, I don't know, wijze van. Maar is er gewoon, I don't know. Het kan ook stilte voor de storm zijn, zijn mijn verloskundigen. Van vlak voor de bevalling zijn ze dan wat rustiger. Dus ja, we hebben wel de vluchttassen en zo in de auto staan. Ja, het kan zomaar zijn dat ze zeggen van, je moet vanavond blijven. En ergens stiekem hoop ik dat een beetje, want ik wil haar gewoon heel graag zien. Dit waar we op wachten, dit waar we zien. Ja, ik denk, oh, dan zouden we haar misschien wel morgenochtend zien of zo. Dus ja, daar word ik echt helemaal blij van. Maar tegelijkertijd denk ik, ja, dat is natuurlijk... Liever niet zo. Liever gewoon dat zij het aangeeft dat alles gewoon goed is. Nog 1 keertje. Ik wil geen rolstoel. Nee, ik wil geen rolstoel. Ik dacht eigenlijk dat je bedoelde, wil je eten uit je vluchttas halen? Nee, dat was niet het doel. Doe maar even. Oh, dat is leuk voor de thumbnail. Ja, met je bril, ja. Dat is helemaal succesvol. Ik vind het jammer dat je... Je hoort hem nu nauwelijks. Ja, maar op de hartslag. Nou? Die 127 is de hartslag. Iedere keer dat je het hartje ziet, is de hartslag vol. Volgens mij, dat ga ik vanuit. Maar daarboven kun je het zien. Daarboven zag je toch een grafiekje? Dat wees ze aan. Dat grafiekje daarin. Oh ja, dat correspondeert met dit, inderdaad. Ja. Best een hoge hartslag, vind ik. Ja. We zijn nu dus. Voor iemand die rustig is? Ja. Dat is wel echt zo. Maar ook dan. Dit heb ik op mijn buik gedaan en dan gaat ze helemaal niet bewegen of zo. Nee, daar geeft ze verder geen kick. Helemaal op. Niet. Ik heb het trouwens voorheen echt gedaan. Dat is echt super pittig, vind ik. Ja, pittig tand hoor. Ja, maar normaal gaat ze dan echt trappen. Dus daarom denk ik juist van, nou. Dus we hebben nu dus zo'n verloskamer toegewezen gekregen. Nu even een half uurtje zo'n hartfilmpje. En dan daarna willen we het even echo doen. En nou, waarschijnlijk is het allemaal goed. Ik vind het al. Ik vond het wel toch geruststellend dat we nu hier zitten. Zeg, van, ja, als er dan toch iets gehaald. Is, dan hebben we het gewoon gehaald. En dan, als er iets is, dan komt dat nu op die monitor. Of dan straks met de echo en dan lig je al in het ziekenhuis, zeg maar. Ja. Lig je niet thuis te wachten. Je ziet dus heel goed dat, ze slaat nog wel een beetje volgens mij. Want zit wel, als je dat witte hebt, dat is je hartslag gewoon in orde. Of jouw hartslag, de hartslag van je dochter. Nee, maar jij doet het nu als grapje, maar je was net echt serieus hiermee bezig. Ik was doodserieus hiervan aan het uitleggen hoe het werkte. Want ze hebben net gezegd dat mijn hartslag, of dat, dat ze niet haar hartslag, ja. Haar hartslag, dat ze niet wakker genoeg is, dus dat ik langer aan de scan moet blijven liggen. Dus nu was Hans aan het uitleggen dat hij het niet snapt. Ik begrijp het niet, want ik denk, wakker genoeg, dan denk ik, dan heb je een hele lage hartslag. Maar kijk, als je dus hier kijkt, dit is, neem ik aan, dit is dat witte deel. Oh, dat is touchscreen, oké. Okay. Dat witte deel, dat is goed, neem ik aan. En dat gele deel is tricky, de hoog of de laag en de rood spreekt voor zich. Maar ze zit dat hele stuk hier, dit is de geschiedenis, zit ze helemaal gewoon heel netjes in dat witte deel. Dus hoe... Ja, maar ze moet meer wakker zijn, dus ik denk dat er meer spikes moeten zijn, meer ongemaakt. Hallo. Zo, in het donker in het ziekenhuis. Iedereen is al weg. Oh, iedereen is al weg. We zijn allemaal vriendjes. Feestje is voorbij.
We zijn moe en we hebben honger, maar alles was in orde. Zo gelukkig. Hans. Maar alles was in orde, gelukkig. Oh, me. Sorry, ja. Alles was in orde. Alles was in orde. En ze lopen nog steeds voor een groei. Dus ja. Zij, maatje 50, zijn maatje 50. Wordt een beetje groot. Dat is mooi, het pakje wat ik heb is maatje 50. Oh ja, precies. Wat gaan we eten? Wat gaan we eten? Dat kwarkhaartje opeten. Dat is echt het eerste wat we gaan het kwarkhaartje opeten. Ja, dat is anders nog lekker. Nee, eerst niet dat kwarkhaartje. Frietjes of zo. Kijk maar. Maar ik ben heel blij dat ze in orde zitten. Ze lopen voor, nog steeds op groei. En wat verder? Niet echt. We hebben de handje nog gezien. Dat was oh, dat is leuk. Wel leuk. Ja, dat kon ze nog net zien op de. Ja, dat was echt heel leuk. De handje gezien en zo. Nou, het is gewoon van alle drama. Dat was ja, niet. Ik had heel erg stiekem een beetje gehoopt. Mijn moeder ja, zei ook. Dus vloggen, ik moet even piepen. Oh, mijn moeder zei ook, ja, hartstikke leuk dat jullie binnen huis mogen. Maar ik had stiekem ook wel gehoopt op een babytje. Ik zeg, ja, ik had stiekem ook gehoopt op een babytje. Nou, ik ook, ja. Dat is wel een beetje vervelend. Maar goed, nu gaan we slapen en morgen gaan we echt bevallen. Oké? Okay? Dat... Laten we dat gewoon afspreken. Ja. Hoor je het? Morgen gaan we echt bevallen. Ja, met wie spreek je dat af? Ja, met hen, met haar moet met je dat haar afspreken. Met haar doe ik het afspreken. Ja. Goed, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je het een leuke vlog vond. We gaan lekker frietjes eten onderweg ergens. Ik weet niet waar. Bevallen. En we vallen. En de volgende vlog is hopelijk een bevallingsvlog. Ik zeg het elke keer, maar ik hoop het gewoon heel erg. Nu hopen we het echt. Ja. Oké, okay. Doeg. Doeg.